come along, dus ik ben lowly in de nacht. Je redt het wel. Van België naar Creta, in 3 minuten al gezond. Vandaag is het de tweede dag van de Open Atelier route. Hoe zijn de afgelopen dagen voor jullie geweest? Nou, heel erg leuk. Het was zelfs op een zaterdag heel erg druk gisteren dus. Het liep heel leuk door en ook weer niet net te veel mensen. Want dat was natuurlijk ook even afwachten hoe dat zou gaan. Maar heel tevreden. Heel veel leuke belangstellingen en vandaag ook weer. Dus, Heb je nog nieuw werk gemaakt? Daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Ja, ik heb gewoon heel lekker doorgewerkt de afgelopen periode. En dit voorjaar een groot beeld afgemaakt eigenlijk, wat er al een paar jaar lag. Een abstract beeld in marmer, een soort in elkaar draaiende vorm. En die heb ik dan ook omarming genoemd. Okay. En eigenlijk vorige week nog een ander beeld afgemaakt. Het staat nu ook in mijn galerie. En dat is een beeld in geel marmer, een zachte gele marmertint. En aan de ene kant ontbreekt een gezicht en aan de andere kant komt het langzaam tevoorschijn. Dus daar kun je van alles bij denken, maar dat laat ik graag aan de kijker over. Zomaar uit het hoofd of Ja, ik heb wel een foto, dan kijk ik door een klein raampje op dat achterplatje, dat dakterras waar we dan ook wel zaten. En die sfeer die heb ik geprobeerd te benaderen. Ja, was ook een stukje harmonie, er is ook een stukje veiligheid tussen die muren, het zonnetje, de warmte, kijken naar de ramen van buren. Er zitten ook hier veel studenten, dus dan is het toch wel stil overdag. Ja, dat zie ik ook. Dat is ook even zoiets, hè? Ja, er kan heel veel in, hè? Heerlijk, hè? Ja, het is lekker weg allemaal. Ja. Zitten de attributjes af die ik daar gebruik voor die foto's? Heb je nu leuke dingen gezien? Ja, zeker. Wat fijn. Dus eraan. En dat is dan het werk wat ik dan maak, wat hier ontstaat. Maar volgend jaar nieuwe kansen, want dan zijn we 30 jaar atelierroute. En dan gebeuren er hele bijzondere dingen. Dus dat is dan, hou dat in de gaten. Dus de tweede week van september volgend jaar, 30 jaar atelierroute. Schrijf het vast in je agenda, knoop het in je schoenen, in je oren, in je neus. Nou ja, waarin? Bij jezelf even.